Als ondernemer wil je groeien en wil je je klanten helpen groeien. Daarom sta ik nu aan de vooravond van een van de grootste stappen in mijn leven om die groei samen met mijn klanten waar te kunnen maken. Onze klanten zijn webshops en wij verzenden voor hun orders en pakjes. Eerst komt de groei van mijn klanten en dan mijn groei is daar een gevolg van. Ja, dat betekent dat we moeten investeren in een nieuwe locatie. Dat is de grootste stap die ik in mijn zakelijke leven ga maken. Hoe gaan we dit allemaal regelen met elkaar? Ja, we zijn in ons nieuwe magazijn. Alles is nu klaar en ingericht. Onze operatie draait. We hebben de ruimte om de voorraad van onze klanten op te slaan en om nieuwe klanten aan te sluiten. Het is mijn ambitie om mijn klanten te helpen groeien. Het is voor mij belangrijk om elke dag te focussen op dat proces. Elke dag deadlines halen, elke dag zorgen dat die pakketjes de deur uitgaan. Om die ambities van mijn klanten en mijn droom te realiseren. E-commerce logistiek draait om vierkante meters, om stellingen en dozen. Maar eigenlijk draait het om verbinding met de wereld. Dat betekent dat ons netwerk eigenlijk altijd aanstaat. Dus als de wifi-netwerken niet werken, dan gaat het systeem gewoon verder op het 4G-netwerk. Kunnen wij gewoon door met ons werk. We hebben het eigenlijk niet eens in de gaten dat er iets mis is. Dus het gaat elke dag weer om verbindingen die het doen. En dat ik me daar geen zorgen over hoef te maken. En dat is nu gelukt in dit mooie nieuwe magazijn.